En hallo iedereen, welkom terug bij de dinsdagtip op Biotown. Ik ben jullie gast hier, Ayuri, voor deze ene keer op donderdag. Maar dat weerhoudt ons niet om alle leuke gadgets weer te reviewen voor jullie. Maar eerst eventjes naar de intro. Dit is Jan TV, kom eraan met een nieuwe filmpje. Nu we de intro hebben gehad, kunnen we gaan kijken naar ons allerbeste dinsdagtip ooit. En daarmee bedoel ik eigenlijk een van de allerslechtste. Want, zoals jullie weten, ik sta er eigenlijk onbekend om de meest kutte dinsdagtips opgestuurd te krijgen. Zo heb ik een opblaaspop gekregen, zo heb ik een ding van klei opgestuurd gekregen wat totaal niet werkte. Zo heb ik een vogel in een kooi gekregen en deze keer dacht Bardo, hey, ik kan wel wat aankomen. Al dus, hier hebben wij het sauspistool. Jawoel, jawoel, jawoel. En het sauspistool is een pistool. Waar saus in gaat, echt kan je dan gebruiken op, zoals je kan zien in het plaatje, op een hotdog. Momenteel heb ik geen hotdog, dit is een beetje vervelend. Ik wil momenteel eigenlijk best wel trek, maar niet in een hotdog. Maar hey, ik heb altijd wel honger. De achterkant, how to use your brand new sauce gun. Choose a cartridge and fill it up with sauce. Take the gun and push the yellow button. Take the filled cartridge and load it into the chamber. Now you're ready to go. Nou, dan kan je heel erg mooi zien op de achterkant. Jawoel, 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 dames en heren. Hoe we hem open gaan krijgen is natuurlijk al wel de vraag. Ik heb deze dinsdagtip serieus echt al nu 6 maanden liggen. Sinds dat, zeg maar, de dinsdagtip is afgekapt, heb ik hem al hier liggen. En ja, laten we eens even kijken hoe we hem open krijgen. Ik zie hier een heel klein plastic dingetje zitten. En het is natuurlijk altijd wel een beetje vervelend om die kutdingetjes open te maken. Zie je dat dingetje daar zo? Ja, dat zit er dus echt wel heel veel te lang. En dus ondertussen is het één geworden met de doos. Eigenlijk moet ik hier een schaar voor hebben. Maar dat heb ik niet. Oké, hier komt die. Ik haal hem eigenlijk verkeerd. Maar dat maakt niet uit. Hé, hey, daar is die. Het sauspistool. En voor de rest zit er niks meer in. Dus, oké, het is best wel groot. Op het plaatje lijkt hij veel kleiner. Dit is... Dit is... er zit al wat van de fabrieksgeur in. Ik weet niet wat dit is, maar kennelijk als het verkeerd gaat, kan je het saus gewoon hier doen. Kan je het gewoon zelf doen. Of is dat de cartridge? Dat zou ik heel goed kunnen. Dit is het pistool. Pieuw, pieuw. Hij doet het niet. Open. Open. Oh, daar is die. Oké, ja, zo. Ja, ik dacht dus eigenlijk dat die werkte als een echte revolver. Weet je? Maar kennelijk dus niet. Hier zit dus kennelijk wat in wat eruit moet. En. Hoe gaat dit ding eruit? Iets indrukken aan de voorkant misschien of zo? Waarom? Oh, dit ding kan je zo. Oh, nu doet hij het. Jawoel, jawoel, jawoel. Oké, dus dit is het ding wat we moeten vullen met saus. Ja, dus dit is ook het ding wat we moeten vullen met saus. Deze zit er trouwens wel heel erg scheef op, zoals je kan zien. Als ik hem een beetje draai, dan zie je dat het helemaal verkeerd zit. Maar oké, hey, het is maar een sauspistool, het is geen echt pistool. Dus... Oké. Nou, we gaan nog wat beleven hier zo. We gaan serieus nog wat beleven. Oké, dus het werkt zo. Kijk, heb je dat dingetje zitten. Dat klipt dus naar voren toe. Op het moment dat hij dat doet, klipt dit ding dus ook naar voren toe. Misschien kan ik een beetje goed laten zien. Zo gaat hij naar voren toe. En dan komt het saus. Komt eruit zetten. Nou is het punt. Ik kan het gaan vullen met saus. En ik kan onwijs wat problemen krijgen hier. Zodat ik het allemaal moet op gaan ruimen. Maar wat ik ook kan doen, ik kan het vullen met water. Ik denk dat we dat trouwens gaan doen. Nou, ik heb dus het ding gevuld met water. Wat ik een beetje vervelend vond was, net zoals bij deze. Zoals je kan zien, dan zit te ver aan deze kant. Zit deze ook te ver aan deze kant. Wat inhoudt. Dat het volgens mij enorm moeilijk gaat worden om dit recht neer te zetten voor de uitgang. Oh, nee, daar is hij. Kijk, laat maar. Hij komt er zo uit. Dat hoort er zo, kennelijk. Oké, nou, de cartridge zit er dus in. Zoals je kan zien, met water. Hij komt er aan de voorkant uitzetten. Klippen we hem dicht. Zo, perfect. En dan zou je dit nu dus moeten doen. Dus ik heb hier een bekertje gepakt. Een belangrijk bekertje voor mij. Keep calm and play on.
En gaan we kijken of die daadwerkelijk werkt. Zoals je kan zien wat er nu al gebeurt, er komt dus water uitzetten. En het werkt ook echt enigszins dat er gewoon echt water uit komt zetten als ik hem indruk. Zoals je kan zien, het werkt. Ja, en als je dit vult met saus, dan zou het ook daadwerkelijk werken. Dus, het komt nu ook omdat ik hem zo vasthoud. Maar zou die ook zo werken? Nee, zo werkt die dus niet. Dus wat vervelend is, hij werkt wel zo. Omdat dan, de zwaartekracht helpt mee. Maar voor de rest werkt hij niet zo. Dus dat is enigszins vervelend. Nu zit al het water hierin. Nou, fijn. Oké, dus het sauspistool. Het werkt. Is het een leuke dinsdagtip? Als je jezelf verveelt, is het zeker weten een leuke dinsdagtip. Maar kan je er wat mee? Nee. En meestal gaan de dingen kapot hier zo, maar kennelijk dus niet. A few moments later. Als ik hem dicht wil doen, dan hoor je hem eigenlijk... Hoort dit los te zitten? Maar... Met dat ding dus kwijt kennelijk. Pio, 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 pio. Ja, dat bedoel ik maar. Is het ding betrouwbaar? Nope. Tjaka! En nu doet hij het kennelijk wel. Wauw. Kijk, nu doet hij het wel, nu er niks in zit. Dus, in ieder geval, vond je deze dinsdagtip nou leuk? Doe dan een groen duimpje. Willen jullie meer? Abonneer je de volgende keer. En de volgende keer hebben we dan tenminste nog een beetje een leuke dinsdagtip. Want hier kan ik echt geen ene zak mee. In ieder geval, tot dan. En houdoe, bitches. Bye.